Goedenavond, het is zaterdag 16 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vlissingen vierde vandaag dat de stad zichzelf 450 jaar geleden bevrijdde van de Spaanse bezetting. En dat de stad daarmee de eerste in de lage landen was, mag best wat meer aandacht krijgen, vindt de organisatie. Brielle is altijd op de kaart gezet als de stad die zich eerst bevrijd heeft. Maar dat was eigenlijk niet zo, want Brielle was helemaal leeg. Er was geen Spanjaard meer te vinden. Dus het was makkelijk om daar zo eventjes de verovering op je naam te krijgen. De geschiedenis van Vlissingen moet dus meer op de kaart worden gezet. En dat kan geen kwaad, want lang niet alle bezoekers wisten in wat voor tafereel ze terechtgekomen waren. Nee, ik weet niet echt. Ik ben nu op vakantie. Meneer, weet u wat hier allemaal gaande is? Oh, dan moet ik even naar mijn vrouw kijken. 450 jaar bevrijding. 1572. Ja, daar gaat hij. En zo komen wij in de geschiedenisboeken. Wij hebben de laatste Spanjolen opgehangen. De organisatie van de festiviteiten hoopt dus dat de uitgebreide viering van vandaag niet eenmalig is. De bedoeling is eigenlijk dat het een blijvertje wordt. We willen eigenlijk, en de gemeente Vlissingen ook wel, dat het een feestdag wordt net als in Brielle. Als dat zou kunnen, zou geweldig zijn. Zo klonk het gisteren op de dijk bij Rilland. Het eerste Zeeuwse festival van het seizoen trapte namelijk af, Dijkrock. En ook vandaag klinken er nog een hoop gitaren, rauwe rockstemmen en diepe bluestonen. Het is gewoon weer heerlijk, fantastisch, mooi weer. Leuk publiek straks. Ja, nou al, dus we gaan er weer voor. En ze komen overal vandaan, hè? Ze komen overal vandaan. Brabant, Zeeland en daarbuiten nog. Dus echt fantastisch. Hoe is het om hier weer te zijn? Heerlijk. Ja, leukste festival. Ja? Ja, leuk begin van het festivalseizoen. Leuke bands, Coast Division, Rockford. Dat is natuurlijk een festival zonder bar. Gaat u een lekker drankje halen? Nee, nog niet. Nog niet? Nee. Waarom niet? Ik ben nou wakker. Wanneer mag dan het eerste drankje er wel in? Over 10 minuten. Het is nou echt typerend voor Dijkrock. Voor mij, ik ben niet eens een Zeeuw, de sfeer. Als je hier komt, is het altijd gemoedelijk en gezellig. Iedereen is vrolijk en er is nooit niemand lastig of zo. Dit is al mijn 11e keer, dus vandaag. Op naar de volgende 11. Laten we het hopen. Basisschool De Sprong in Koudekerke is een van de weinige Zeeuwse scholen waar met subsidie van het Rijk de ventilatie wordt verbeterd. Die zogeheten SUVIS-regeling werd in het leven geroepen vanwege corona. Maar vrijwel alle andere aanvragen op 2 na werden afgewezen omdat ze niet aan de strenge voorwaarden voldoen. Zoals je ziet is daar al een rooster geplaatst. De school heeft een relatief modern gebouw met ventilatiesysteem, maar dat blijkt niet voldoende. Ja, wat leerkrachten vooral merken is dat ze hoofdpijn krijgen en dat het bedompt in de klas is. Is niet fijn voor de leraar, niet fijn voor de kinderen. Dus staat er in ieder klaslokaal een CO2-meter, zijn er ventilatieroosters geplaatst en komen er nieuwe ramen die wel opengezet kunnen worden. En 30% van de kosten is voor rekening van het Rijk. Maar dat is niet genoeg. Ik heb 18 scholen, het zijn ongeveer 22 gebouwen denk ik. Dus dat gaat niet dat er overal tonnen verspijkerd zouden moeten worden, maar toch in zijn totaliteit gaat het om veel geld. En dan wordt ook nog eens het merendeel van de aanvragen afgewezen. Dus is de oproep om de voorwaarden te verruimen. Laten we het alsjeblieft op een manier gaan veranderen, die SUVIS-regeling, dat die ook uitvoerbaar is. En niet dat er maar enkele scholen in deze regio zijn die gebruik kunnen maken van die SUVIS-regeling. Daar is ze volgens mij uiteindelijk niet voor bedoeld. Hoek op het eigen sportveld in de wedstrijd tegen Staphorst. Hoek staat op de 6e plaats in de 3e divisie en Staphorst heeft slechts 1 puntje minder op die ranglijst. Dit is Erwin Fransen in de counter. En dan is het na 25 minuten spelen 1-0 voor Hoek. Erwin Fransen, hij begon vaak op de bank dit seizoen. Maar hier laat hij nog wat van zijn klasse zien. Een goede counter en goed binnengeschoten in de lange hoek. En dit is 5 minuten later. Hier lijkt de kans te smoren, maar hier pikt Delanois de bal op.
Geeft hem voor en daar is het Rick Impens die tegen de bal aanloopt. Hoek op Rozen tegen Staphorst, 2-0. Het is niet zo dat Staphorst geen enkele kans krijgt in deze wedstrijd. Maar het is Hoek dat een stuk effectiever is. Hier zitten we in de tweede helft. Erwin Fransen en daar is Ruben de Jager. Ook hij zat vaak als wissel in de tweede seizoenshelft. Maar nu mocht hij van het begin starten en pikt zijn doelpuntje mee 3-0. Dan is de wedstrijd wel gespeeld. Al gaat Staphorst nog wel iets terug doen. En de eindstand is hier in de maak. Het laatste tikje wordt gegeven door Yannick Kalutsi. Eindstand Hoek tegen Staphorst 3-1. Hoe mooi kun je een paasweekend beginnen? Nou, zo mooi met de mooie blauwe lucht vanochtend en temperaturen van 10 tot 13 graden. Ideaal om er even op uit te gaan en te sporten. Er kwamen wel een paar stapelwolken tot ontwikkeling, maar die losten door de hogere temperatuur ook weer op. En er was windkracht 3 tot 4 uit het oosten. Dat was ook prima om aan het strandzuiden te denken. Dit is in de buurt van Nieuwvliet. En morgen kan het weer, want er verandert niet veel. Vannacht is het meest helder. De minimumtemperatuur is 3 tot 6 graden. Dus de vroege ochtend is fris. Verder is de paasdag weer een echt zonnige dag, met misschien een paar stapelwolken in de middag. De maximumtemperatuur is 17 tot 19 graden. De wind waait trouwens uit oost tot zuidoost morgen en is windkracht 2 tot 4. Maandag is het ook zacht met 18 graden, maar er is dan iets meer bewolking en er komt wat zeewind aan de kust. Dinsdag gaat de wind echt draaien, dan is het maar 14 graden. Woensdag dan neemt de kans op buien duidelijk toe. En tot zover. Nog een mooie avond en graag tot straks bij Zeeland de Week.